Israfting no bente, mi no bente. Mi tongo no ben shikrifte. Was er geen slavernij, bestond ik niet, was mijn taal niet geboren. Een bizar historisch gegeven. Als de slavernij er niet was geweest, had het Sranan-Tongo nooit bestaan. Bizar voor ons die het Sranan-Tongo als moedertaal hebben. Abi voor Libanging. Het Sranan-Tongo of het Sranang heeft zich door bijna 4 eeuwen heen vaak letterlijk moeten worstelen. Van pidgin tot lingua franca van het land, van vernegerd tot geaccepteerd. Het bestaansrecht van het Sranan-Tongo is bewezen, getuige de regelmatige nationale en internationale aandacht voor de taal. NAX, Srana Academia, Kruderi Nanga Krutu, Kenki en Shoro leveren er hun bijdragen. De taal kreeg vorm, de taal kreeg inhoud. De taal kreeg betekenis en gaf betekenis aan het leven van Surinamers. De ontstaansgeschiedenis gaat terug naar het moment dat Engelsen in 1650 bezit namen van de Wilde Kust. 17 jaar later vocht Nederland om Suriname en won. Sinds 1667 is Nederland met korte onderbrekingen kolonisator geweest tot Suriname in 1975 een onafhankelijke republiek werd. De eerste taalstappen die het Sranan-Tongo maakte waren in de mensonterende depots in Elmina, Ghana. Door bij elkaar gevangen genomen Afrikaanse mannen en vrouwen van verschillende volken ontstond er een contacttaal, een pidgin. Na het tijdelijke verblijf in de Afrikaanse depots werd in het nieuwe moederland Suriname de taal verder ontwikkeld tot wat we nu kennen als het Sranan-Tongo. Het is een taal die beïnvloed is door Engels, Nederlands, inheemse talen en later door de immigratie van Chinezen, Hindustanen en Javanen. We hebben bijgedragen aan de ontwikkeling ervan. Ik denk dat je in feite een tweedeling moet maken. De eerste groep bestaat uit zij die de taal spreken en gesproken hebben en levend hebben gehouden. Bij een andere groep zijn het de personen en officiële instanties die de taal hebben onderzocht. Deze tweede groep heeft de spelling en grammatica officieel vastgelegd in intussen 2 resoluties. De taalontwikkeling is nog steeds gaande. Er zijn sprekers, gebruikers en voortrekkers die het Sranan-Tongo als spreek- en schrijftaal bekend hebben gemaakt bij het grote publiek. Bekende personen zijn Eddie van der Heels, Hein Eersel, Eddie Bruma, Trefosa, Dobro, Michael Slory en Sombra bijvoorbeeld. En hoe spreken en schrijven we het op de juiste manier? In het Sranan-Tongo is er een heel mooi verschijnsel wat spreken en schrijven betreft. Het is dezelfde taal waarbij spreektaal en schrijftaal levensgroot van elkaar verschillen. In het Sranan-Tongo zegt een Odo, Anofamo pe esmeri na so aitesi. Het is een wereld met een heel groot verschil en vaak met discussies in de dagelijkse omgang waarbij bijna iedereen het schrijft zoals hij of zij het wil. Dat is de groep die niet weet dat het Sranan-Tongo een eigen spelling en grammatica heeft. Net als het Nederlands en het Engels als wereldtalen die hun eigen spelling en grammatica hanteren. Een kenner die de studie maakte van de verschillende Afro-Afrikaanse talen, waar het Sranan-Tongo ook onder valt, is de Okaner, Okanisi of zo je wilt Juka, André Pakosi. Pakosi schetst een mooi historisch beeld hoe het Sranan is ontstaan. Er zijn bijvoorbeeld 6 verschillende Maronvolken die de Afro-talen in Suriname spreken. Het Sranang dat voornamelijk in de kuststrook van Suriname wordt gesproken, noemt Pakosi de 7e Afro-taal. De Maron-Tongo na Okanisi, Samaka, Matawai, Quinti, Pamaka, Nanga Aluku. Deze talen hebben hun oorsprong weer in West-Afrikaanse landen waar voorouders van slaven vandaan kwamen. De wortels van de Surinaamse Afro-talen liggen in de West-Afrikaanse talen Ampuku, Luango, Papa, Kumanti, Aklibende, Amamfu en Akopina. In zijn onderzoek kwam André Pakosi tot de ontdekking dat er 3 talen zijn die meer raakvlakken hebben met het Sranan-Tongo: Luango, Ampuku en Kumanti. Het Luango speelt daarbij de belangrijkste rol in de beïnvloeding van de taalontwikkeling in het westelijk deel van Afrika.
Pakosi noemt het Luango ook Afro-Afrikaans, een lingua franca die gevangen genomen Afrikanen gebruikten. Afkomst speelde daarbij geen rol. Talen als het Kumanti worden nog steeds gebruikt tijdens bijvoorbeeld Winti-rituelen. Van de 6 Maron-talen hebben het Okanisi en Serenang meer met elkaar gemeen. Soms zie ik een moeder-dochterrelatie, vader-zoonrelatie, soms een grote broer-kleine broerrelatie. Hun DNA is bijna identiek. Oneindig veel woorden uit het Serenang zijn te herleiden tot het Okanisi en omgekeerd. Eén klein maar wezenlijk verschil. Het Okanisi kent de letter R niet. Biri wordt Bili genoemd, Brafu wordt Bafu. Hoe heeft de schrijfwijze van het Serenang zich ontwikkeld? Grammatica en spelling waren in het begin afhankelijk van wie deze op schrift zette. Wat je hoorde met je Duitse oren, de Nederlandse fonetiek, of dat Engelse onderzoekers vanuit hun eigen taalachtergrond erop loslieten, of het gesproken woord tussen de plantage-eigenaren, slaven en andere bewoners, dat is wat de schrijver vanuit zijn taalachtergrond aan het papier toevertrouwde. We weten dat slaven geen onderwijs mochten genieten, maar wel bekeerd werden. Het heilige woord was goed voor hun ziel, terwijl het lichaam intussen de wrede slavernij onderging. De Nederlands-Duitse Lutherse en de Duits-Hernutterse kerken hebben er hun voordeel mee gedaan en de Nederlandse slavenhouders pleegden geen verzet. De tot nu toe oudste tekst in het vroege Serenang stamt af van ergens begin 18e eeuw. Het betreft een erotisch gedicht of lied over een vrijend echtpaar dat wordt begluurd. De opgewondenheid van de gluurders spreekt levendig tot de verbeelding en zorgt voor hilarische scènes. Vanaf 1844 kregen zowel witte als zwarte kinderen onderwijs in het Serenang tot op 1 september 1876 de leerplicht werd ingevoerd voor alle kinderen van 7 tot 12 jaar. Deze leerplicht hield echter in dat voortaan het onderwijs van de een op de andere dag in het Nederlands moest. Noem de periode 1844-1876, hoe je er ook naar kijkt, het beste wat het Serenang is overkomen. Het was onderwijsinspecteur Hadi Benjamins die de leerplicht in Suriname invoerde. In Indonesië had hij met succes zo'n taaloperatie geleid. Met radicale bestuurlijke beslissing is het Serenang tot vandaag een ontwikkeling van 148 jaar ontnomen. Let wel, 148 jaar. Stel je voor dat wij al die tijd Serenang hadden gesproken en geschreven, hoe ver we nu zouden zijn met die taal. Zoals wij met z'n allen wisten en nog steeds ervaren, wordt het Serenang niet op school onderwezen, niet als vak en ook niet als onderwijstaal. In de afgelopen 148 jaar werd officieel van elk kind geëist dat het zich in het Nederlands uitdrukt. Taal is politiek. Onze taal wordt nog steeds beheerst door het kolonialisme. Maar taal is ook cultuur. Het is een deel van je identiteit. Niet omdat je geen Nederlands kon spreken, had je geen identiteit. Verschillende vooruitstrevende Surinamers als Papa Koenders, bekend van het Serenang maandblad Futuboy 1946-1956, stond voor actief gebruik van de taal, zowel binnen als buiten de school. Ter demonstratie een poëma van Johanna Schoute-Elsenhout. Not no heiso, leka sting de bari in jugu jugu fa dei. Aste mooi, akrakti, anabi farsi, winstranga winti e seiri in kong, uma i hei, je brentje, ine kanti, amindi strei fala dei. Dan komt een belangrijk keerpunt in het gebruik van het Serenang. In 1960 maakte de Surinaamse overheid voor het eerst een serieuze stap in de professionalisering, zeg maar standaardisering van het Serenang. Toen werd een taalcommissie ingesteld door de minister van Onderwijs en Volksontwikkeling, meneer V.M. de Miranda. Jan Voorhoeven, hoogleraar Afrikaanse taalkunde, doctorandus Hein Eersel, Lou Lichtveld, of zoals anderen hem kennen als Albert Helman, W. Alewin en Oudrai Singh Pharma en Anton Denisi zaten in de eerste taalcommissie. Deze eerste spellingscommissie was over één ding heel helder. Het Surinaams is een taal met een eigen systeem.
Dit betekent dat ook de klanken van het Surinaams in een eigen systeem geordend zijn. Deze berust op de fonematische analyse van het Surinaamse klanksysteem. Dat wil zeggen dat iedere klank die semantisch functioneel is, een eigen teken krijgt. Als er een tongo na een tongo die abi een systeem voor een eigen schrijfie. Dat is taki, de sting voor als er een tongo seti na een fasi die un sabi soso ini a Saranatongo. Sasi luku go, luku kong, sorry taki de sting voor Saranatongo, abi den rutu ini a fasi van mang e jere na taki atongo. Dit one taki, ibri sting e kisi e egi schriftmarki. Aan de uitspraak hoor je ook de eigenheid van het Saranatongo, dat zijn eigen letterklanken heeft. Dat hoor je duidelijk bij de woorden met een klinker. De oppostingle van we takken in Saranatongo. A voor amaka, a e voor ede, a i voor ibri, a o voor otto, dan a u voor uma. We zeggen geen u van uma, we zeggen u voor uma. In de hernieuwde resolutie van 1986 worden slechts 20 letters gebruikt. 6 letters zijn in onbruik geraakt, behalve leenwoorden of, zoals net genoemd, niet gecreoliseerde woorden. C voor Cedre, Jo voor Jezus, Q voor Quintus, Fo voor Victor, Xe voor Xander, Sa voor Sichem. Heeft u als gebruiker van het Saranatongo in woord en geschrift zich niet afgevraagd waarom wij voor het westerse alfabet hebben gekozen en niet voor het Chinese of Arabische schrift bijvoorbeeld? Of sterker nog, waarom niet in het Afaka-schrift? Ja, het Afaka-schrift. Het Afaka-schrift heeft zich namelijk in Suriname ontwikkeld aan het begin van de vorige eeuw. Het zou dan iets typisch Surinaams, noem het maar nationalistisch, zijn geweest. Maar omdat wij door de eeuwen van kolonisatie heen de taal van de kolonisator met al zijn hibbies hebben moeten aannemen, was de politieke keuze voor het Afaka-schrift een brug te ver. De discussie rond de onafhankelijkheid, welke de voertaal moest worden, werd snel afgeblazen. Er was geen politieke consensus of het Saranatongo moest worden. Dan nu maar doormodderen, zoals ik nu doormodder, met het koloniale Nederlands dat steeds moeilijker wordt om er een keurig net ABN-gesprek in Suriname te voeren.